Martijn Lijnsma is daar één van. Hij houdt op voor een seizoen, maar sluit net uit dat hij ooit nog weer weerom komt. Karel Nijman net, die houdt er echt mee op. En dat doet hij in stijl. Want met zijn maten skinkt hij een pad van het prijsgeld van dit seizoen onkika. De finale gaat tussen de petoeren van Sjoerd de Jong, Teke Triemstra en Gert-Anne van der Bos. En Jelte Pieter Dijkstra, Pieter Jan Plat en Daniel Isiger. Dit gewonnen wij vanzelfs eerst met Triemstra en Van der Bos. Het is triomingen van der Bos en zij is gelijk. De luidt een net al te dikke keerts en Van der Bos mag dus wat risico nemen. En dat doet er op de linkerhoorn kanslees en dus fjouwer om in van zijn petoer. Het wordt fjouwer om het 2, 6-2, dan wel weer van der Bos. Weer met de opslag, Isiger beziekert het wol achterhands. Maar ze binnen kanslees in deze finale op de boom van der Bos. Van der Bos weer 4-2 en 6-2. Isiger maar verien en die denkt Van der Bos mat van de opslag jouwt een liets tikje in de bal en maakt er dus een keerts van. Isiger had de verberst ik al oernaam van Jelte Pieter Dijkstra achterin bij Teke Triemstra. Die slaat de bal voorbij. Nou, Plat kind er nog wel bij, maar returneert net goed genoeg. En dus is er een overwinning van de petoer van der Bos, Sjoerd de Jong en Teke Triemstra. Zij winnen de oude houtpartij. En de koning is Gert-Anne van der Bos.